Goeiedag zuster, zo hard. Maak je wat vragen? Ik heb deze zuster van Agnes. Oh, kom van. Hoe is het met u? Stop even. Laat me je wat vragen. Hou je van God? Ja. Je houdt van God? Hoe toon je aan God dat je van hem houdt? Door te aanbidden toch? Hoe aanbid je God? Door de Bijbel ook te lezen. Door de Bijbel te lezen, is dat waar? Kijk wat Jezus zegt. Hou je van. 1 minuut. Je hebt tijd toch? Je hebt tenminste 2 minuten toch? Oké, Johannes 4. Johannes 4, vers 24. Lees. Kado de wanyeye. Kado de san? Kado de wanyeye. Kado na wanye. Dat nou betekent dat kado na ski. Wat te was maar jeye. Dat is mij reden dat kado na Casper. Wat perfect lucht. Dat is hij niet. Lees het opnieuw. Kado de wanyeye. Aha. En dan zomaar die ze aanbeggen hem. Dus als je van God houdt en je wil hem aanbidden, luister hoe je het moet doen. Moet u aanbeggen hem naar in je, naar waarheid. Naar insan? Naar in je, naar waarheid. Dus nee, we aanbeggen kado. Je normaal doe je van jou niet, je doet in je naar waarheid. Dus no, zijn naar waarheid. Want als je zegt dat je dat moet doen, dan moet je weten wat die woorden betekenen. Wat is waarheid? Wat zeg je? Ik moet het uitleggen? Oké. Koko die assas aan waarheid. Wat is zo'n assistance aan waarheid? Want inderdaad, de smafu ik ga kerkie vanaf hoe geboren. Vanaf die jongen bere ik ga kerkie. Maar de sapte, de chief principal is aan het kado, hoe de begrip zijn de woord hoe het betekent. Maar we doen kado, we tappen op kado. Maar we sappen we doen kado. Want kado dat in je naar waarheid. Zijn waarheid. Psalm 119, vers 142. Lees het. Uw gerechtigheid, de gerechtigheid voor tegen. Lees het. En uw wet. En uw zang. En uw wet. En uw zang. En uw wet. En uw zang. En uw wet. Aha. Dat is waarheid. Zijn waarheid. A wet voor God, dat is waarheid. Oh, praises. Dat is waarheid. Dus je dient God naar een wet. Dus nou, maar sorry, een wet. Dat is sorry dat je niet dient God no. Eens? Oké, 1 Korinthe. Wat Jesus is, ik kan corrigeren snel. Want je want dient God toch? Maar in dient God in je en waarheid. Maar sorry, Johnson zijn je. Maar mijn sorry, no, zijn waarheid. Al wet. Lees het. 1 Korinthe 11. Lees vanaf vers 3. 1 Korinthe 11, vers 3. Dit is wat Jesus niet tegen go in haar waarheid. Lees het. Mami wani, voor ons stabiliteit. Dat hele, voor iedereen mansuma, de Christus. Wacht even, sang. Mami wani, voor ons stabiliteit. Dat is dat hele, voor iedereen mansuma, de Christus. Dus Christus na ede, voor allerlei mannen. Christus na ede de vrouw. Dat is één ding dat je alvast moet weten. Dus in een kantaki, die op een persoonlijke relatie naar een cadeau, vrek met die mannen. Dat kan je niet zeggen. Lees het opnieuw. 1 Korinthe 11, vers 3. Kom maar. Maar wie wani, voor ons sabi, dat is dat hele, voor iedereen mansuma, de Christus. Christus na ede iedereen mangsuma. Lees het. En dat hele, voor dat uma, de dat man. Wacht even. Lees opnieuw. En dat hele, voor dat uma, de dat man. Dus suma na you ede. De mannen. Dus die sma in ablespeki eerst. Die mannen. In ablespeki die de man possie en dan pas ik kan toon gado, dan ik loop gado. Oké, lees hoor. En dat hele voor Christus, de cadeau. En dan is Christus na suma. De cadeau. Dus gado na Christus en aan zijn persoon. Oké, lees hoor. Vers 4. Ai. Iedereen mansuma, die begi, en voor taki profetie taki. If a man ego begi. Of ama wat taki profeet taki. Profeet taki betekent, let van wij lezen ook, dit is een profeet taki. Het moment dat we lezen aan de Bijbel, een getuigenis van Christus, een profeet bij profeteer doen. Dus nou doen we dat aan jou bij profeteer. Dus lees vers 4 en dan lezen. Iedereen mansuma, die begi,
if you taki profiti taki. Ame here de woord to disi of ame tak de woord disi like famille taki lazy. En atapu emede. En ama abo santa pe ede. Lazy. En aki shem na emede. Na ame gi sheng na suma. Wat suma na ede famam. Ha? Nee toch? Lees vers 3 nog weer. Mami wani. Luister goed. Mami wani. Fu sabi tati da hede. Fu ibri mantuma de krefte. Suma na ede famam. Dus we gaan vers 4 met de walensi doen. Vers 4. Ibri mantuma titi begi. E fu taki profiti taki. Dus amang disi mi brada ja. E begi of ame tak ame arkire woord to disi of ame profeteer de woord to disi lazy. En atapu hemede. En ama ede be tapu. Aki shem na hemede. Ame gi sheng na suma. Ame gi sheng na Christus. Lazy. Vers 5. Ma ibri uma. Maar nu jij zuster, lazy. Ma ibri uma titi begi. E fu taki profiti taki. Dus nou je ere de woord to sawe priki lazy. Sondro fu tapu hemede. En you ede no tapu. Ki shem na hemede. Suma ye gi sheng. Gi de man en igreja wat in een zo'n respect gi umu. Zie je dat? Dus nu. You en ambegi gado no in waarheid? Nee. Dus zij moest doen. Hey, let on. Wat zeg je? Dat is allemaal goed. Thomas? In Lukusa, je masra edu. Kosi, je masra moet aanbeden. In Lukusa yung masra edu posi? Je bedoelt... Maar ik vind aan masra nu. Nou, dan nga Christus. Maar wacht even. Dus gado taki, a ede van vrouw naar de man. En een man op zich, any man is jouw hoofd van Israël. En alle man tak grond tapu. Want de snezi en you ede. De Hindustani en you ede, de man drape en you ede. De man for you people na you ede. Je begrijpt? Dat na you ede. Dus nu, if you not trouw, you na masra. Une tak vriend na vriend en tori. Want a Bijbel de tak barasan dat na huru do. Dus nou in a masra, in a trouw. Suma na you ede. Want de man zij hoort de commandering kado. Dat na you ede. Dus if you want sorry respecting in de man dat die, zij you moest doen. Te a woord to de konadoro. Sam volgens a Bijbel je moest doen, zuster. En dan zou je denken, is a Bijbel dat zo net dat je doet. Zijn je? Lees het wel eens, zuster. Koko je pas, zuster. Want als zuster een probleem hoe erkent de woord of kado. Maar zo wel lezen. If je die kado in je, dan een waarheid. En waarheid, dat zijn baka. Wat? Zijn een waarheid baka. A wet. A waarheid fukado na a wet fukado. Dus we lezen een wet. Lees een wet die als het wel lezen. Zonder wetten gaan we worden motion people. Zonder wetten worden indisciplinair. Zonder wetten, daarom moet je naar onder zien van maatschappelijke ladder. Dat alle de trafvolk en trap naar ons tappen. Omdat we een wet. Lees je. 1 Korinthe 11. Vers 3. Lees. Nou, dat ook vanaf 3. Asasa 3 pa. Vanaf vers 5. Vers 5. Maar Ibri Uma. Maar Ibri Uma, dus jij, je bent mijn vrouw. Oké, lees je. Maar Ibri Uma, is die Peggy. En voor taki profeti taki. Je hier in woord te zien. Zonder voor tapu hemede. Wat moet je eigenlijk doen? Je moet stap, je ede. Dus nu heb je het niet. Maar andere keer. Te go begi, te da poso you go begi. Of you go lezen woord of kado. Zijn we zo. You tap, you ede zuster. Dat nou moeilijk zijn doen. Nou makkelijk zijn doen. Dus dat na van je soort kado. Dat in lobe. Omdat je hoort de commandering. Maar sorry ete wang. Hoe zie je? Deuteronomie 22 vers 5. Ete wang die missa. En missa basa dis bo. Dan bisa tago archi, archi bi, archi gado. Dat is het toch? Oké. Kau tes saya, want kalau tak, you mau foto ki, gado eyere.
Gosje, je doet zij dat niet. Lees het. Deuteronomy 22 vers 5. Aha. Wa uma, Wasan? wa uma, Wasan? wa uma, You know, Uma? Okay, lees het. wa uma. No musu weri krosi. Diside mansu ma krosi. Aha, lees het door. En wa man no sa weri krosi diside fu wan uma. Lees het. Ala suma diside duso de takru di matra jukado. Lees het opnieuw, no. Gosje heeft als zuster begrepen. Deuteronomy 22 vers 5. Lees het. Wa uma, Uma? no musu weri krosi. Diside wa mansu ma krosi. You know mag weer crossie, sana voor man. Sana wat crossie, sana voor man, sa you know mag weer. Sana? Oh, wacht even, tak het aan mij, tak het aan mij. Want de zuster soms niet begrijpt toch? Lees, tak het. De broeku, wat vrouw, no mag weer broeku. Wat broeku, na voor manengre. Kado takso, lees opnieuw, mijn brother. Deuteronomy 22 vers 5. Come on. Wa uma, no musu weri krosi. Diside mansu ma krosi. Zie dat het? Je nou mag weer aan broeku. Lees Godoro. En wa man no sa weri krosi. Diside fu wan uma. De sawan manengre no mag weer. Wan rok, wan jurk, wan directoire, wan BH, wan hak, wan manengre no mag weer descendati. Want if een man komt op straat, dan we profiteren bijvoorbeeld. Maar de hak, dat we secteren, zou je denken? Je denkt dat we nakbellen. Dat zou je denken. Je denkt dat de man is naar chichi man. En zo. Want lees goed voor een vader. Wa uma no sa musu weri krosi. Diside wa mansu ma krosi. Lees. En wa man no sa weri krosi. Diside fu wan uma. Lees. Ala suma, diside de duso. If you're doing, like what you're doing now, De duso de takru ki masra jukado. if you talk to the God, then I argue begi. Say that Jesus. Oh, praise to the Most High. Asa abdi verstaan. Asa abdi verstaan. God don't argue want God don't hurt you. Oh, police God don't hurt you. Kuna Nehemia 44 vers 4. Kom sorry dat God don't hurt you. They do a sansa no lobby. Want tegen een keer kiezen mee tegen. Wat is goed? All the time. And all the time, God is good. Maar nou alleen. De voorgangers en leedje. Want God no boom all the time. Want die kan ook kiri. De ching, de eerstgeborene voor de Egyptenaar. Dat ook bij boom. Want hij bij kiri. Dus God no boom all the time. Die kan ook potu in katibo. Dat ook bij boom. Dus de mij leed. De mij tegen dat. God is good all the time. All the time, God is not good. God is kiri. Zet dat God is kiri. Oh ja. Vai sabe? Dus de one baby, dat is een atoso. Dan gaat ook kiri op de kiri. You know sabe? Zij denken. En dan aan Luisma. Wacht even, wacht. Kom naar denken met twee derken. Kom je naar Luisma en kiri de streepie. Of naar gado etu alasani. Koshi. Want de takso dat betekent in een bekleed eten of bigi gado de. Gado etu alasani tap grond tapu. Alasani. Boom nanga ogri. Gado etu. Lezen. Deuteronomy 32 vers 39. Lezen. Lukuno. Dat is de misrefi. Mina hem. And no one gado de boiti me. Yes, I got it aquí. Mina bigi gado. No one track gado no de boiti me. Dus ze mij tegen in kerkie dat die dibri en go en aan mij doe samen wani dat ook toe dat we leen. Lezen. And no one gado de boiti me. Lezen. Mikiri. Sumai kiri. Mikiri. No, libis mij doe sa de wani. Mikiri. Masra gado e kiri. Dus stel bijvoorbeeld, wat massa a power. Dat man komt, dat man tegen dat tek one gun en zodat man die skiri, kan ook die opdracht. Police even, para de spreken.
Heart of the king. Sanne. 20 zoveel. 21 vers 1. Lees brief 21 vers 1 even. Te wan man kom, dat mat haar wan kom. Tu man, tu braka man etaki, dat mat kies wan kruderi. Wan man tek wan nefi, dat juka trawan. Kado die opdracht, kier aman is no. Opruimen. Dan kan ik je opdracht. Lees het. Spreuken 21 vers 1. Lees het. Dat had hij voor dat koning. Dus wan koning en wan leider. Anyone kan de wan koning. Lees het. Dat had hij voor dat koning. Dena ini da anu voor matra. Aha. Leki wan liba voor watra. A try hem go pe a wani. Kan de ebo pa pego. Masra kan de bepaal dat je op saja tide en die stop. Je na bepaling uit je schrijving. Arades masep saja no en jere de sansa wetaki. Masra kan en mek de ef saja. De masra no wan arki et tang ide sani kan de doe op toe. Go baka na kobe de 32 vers 39. Deuteronomium 32 vers 39. Lees het. Look nou, dat is de mi kreeg. Mi na hem. En no one kan de poitie mi kreeg. Aha. Mi kiri. Hier is mijn kiri nou. Kado e kiri. Lees het. En mi gilibi. En smijt je libi. Dus ik ga naar Atoso. Ik ben ziek, ben ik net op dood. Maar dan doe ik genees. Suma doe ik. Kado doe ik. Maar ga er om toe bij poti drapi naar Atoso. Lees het. Mi pori. Smijt voor je. Kado, lees het. En mi dress mi paka. En kado adres je bak eerder dat hij. Dus kado met je. Ik ga naar aanrijding. De man naki bijna ondersteboven. Kado doe ik. Maar tegen we naar Atoso. En dan ben je je. Kado om toe doe ik. Maar stel een keer tegen. Die door in de Atoso naar die dibri doe ik. Lees het opnieuw. Dat ik naar meer doe ik. Lees het. Look nou, dat is de mi kreeg. Mi na hem. En no one kado. De poitie mi. Lees het. Mi kiri. Smijt kiri. Kado, lees het. Mi gilibi. Aha. Mi pori. Aha. En mi dress mi paka. Lees. No one stuma kan puru dem. Dat mi anu. Te kado hoor je in een anu. No one man kan doen aan sani. No one dibri kan kotak of doen aan san tegen je. Kado schrijft e bepaal ala santa grotapu. Dus no. Dus volgende lezing, de Ushino, zei je abi. Want die loopt kado. En die loopt kado, gewoon bijna in Johannes 3, vers 3. Die loopt kado, dat je doet de sans voor kado toch? Want we lezen in Johannes 4, vers 24, je moest aanbeggen kado in je en waarheid. En waarheid naar Sambaka, een wet voor kado. Dus, afon de lezing, omdat je wat diep kado, dat je voor een wet. Zou wet dat je doet. Zijn we juist, je mag weer dit morgen. Maar zou je doen? Je snapt dat je mag doen, maar zou je doen? Want je snapt dat je sabi, maar zou je doen? Je arki kado of je arki sai leren, hier jullie big bad. Je arki sai je malaria. Je arki sai de transaf je en doe hier ding. Zou je doen? Je arki kado, dus no kado en jere dat je en dat zo. Dat je ook kenki van je waka. Want is op zijn census. Ten man in de sheet op straat. Misap je. Ik heb je leren kennen. Misap van je attitude de. Maar ten man in de sheet op straat is dan sap je. Zeg mij sap direct. You skin. En voor een man in de denki. Dan je ede of mij denk dan je ai. Wan man et denki dan je ai. Daarom Christus takasan disi. Matthäus 2, vers 27, 28. Aki sa garotak abra de maniere. Daarom ino mag weer say weer no. Want if you look de maniere die zijn able spekiji en die potis kinka doro is op tak de man los toe. En te de man los toe, de man denk je moro dat eigenlijk als zuster is na eigenlijk na je ping. De man denk je jepi. De man denk alla sansa de man wat tegen hoe doro na broeku. En jouw arki, wat een zwakke orgaan voor een vrouw, nee, je ziet. Arki. Matthäus 5, vers 28. Deze. Maar mi taki die untaki. Dat is iemand, dat is tuma. Die luku, na wan uma. Dus ik ben luku naar een vrouw, dus ik dacht dat we een man.
Dus de man luku na een vrouw, lazy. This is luku. Now one woman nanga lost to. En mi kies los toe. Dus de China broeku, als het zijn op no. Zo kon je me, volgens gado, los toe. En if mi doe dat hier, is dat gado tak op zo. Dat tuma. This is luku. Now one woman nanga lost to. Ben do tuta nanga hem kaba na ini hem hati. Na bijna mi strip na ngijk ba. Want in mi denki, in mi verstaan, mesha her tori. Mesha her kino. En omdat mesha kino, daarom ook kon ajuda met dat. Want mi want kisa kino. Mi want dat kino voor reality. Maar die gado na reality ba. Dus lees je opnieuw. Dus daarom in opnieuw weer zo. Lees je. Matthäus 5 vers 28. Mami taki di untaki. Dat tuma this is luku. Now one uma nanga lost to. Ben tuta nanga hem kaba na ini hem hati. Mi suta ba na ngayon. Dus di mi kisa los toe, mi suta ba. Kada na nga suta tori. Je begrijpt? Kada na nga suta tori. Sana oplossing. If man en een vrouw is suta herde. Sana oplossing. Goeie, Pieter. Sana oplossing, Joseph. Kada na oplossing. Is je toch? Dat is zo dat kada na oplossing. Zij bedoelt. Kada na oplossing inderdaad. Maar zijn doel. Toen nog weer bepaalde van. Juist. Dus iedereen weer aan broek moro. Dat na van je los als suta doe op. En het is wat ze hem doen. Hij met een man. Ze moest hij een bedoeling voor met een man. Ze moest hij een bedoeling, like een vrouw. Zij groko. Je komt like een vrouw. Want ze hebben in een gemeenschap voelen. 16-jarige meisjes, 15-jarige meisjes. Op toen aan 3 chingba. No one padina oso adina ma oso ete. Dus educatie naar de aanwezig. Met andere woorden, het is moeilijk voor mij in Libië. Sana oplossing. Want alles mij bar herde. Look hoe dat ching, look hoe dat ching, look hoe ze dat doen. Maar moro voor na blakas maar ching edu asanati. Binnen je Stacy, aber een probleem dat hij. Binnen je Hindustani, aber een probleem dat hij. Na moro voor blakas maar ching, aber een probleem die zin. Want you volgens Gado naar de Israëliet. En Gado dat de Israëliet brok om je wet. Zo'n wet je broko. Dus no. Hoe doen op sa? Zij moest doen. Want in pura broko je weer van Japon. Je gedraagt je netjes. Zij doen het. Tegen met wat man. Zij moest je bedoeling. Want is dat zo mee leren toch? Take one move. Take 3 months voor Sabaman, dan op je voet. Dat is Sagalotaki? Nee, Sagalotaki doen. Ik leer sa bos, maar babaka dat is zijn doen die leer sa bek. Suma tak zo. 1 Korinthe 7 vers 2. Hoe staat er dus zo? Sta hier toch, sta hier. Sta even hier. Hier de zand is even. Je moet wel. Maar de spasa lokado, door wat arkigado. We used to scream black power while heroin was pushed. But at the end of the day, nothing's in vain. IUIC has been given a vision. The tents of Judah has risen. Many has attempted the mission. Minor murmuring, omitting, and missing the mark. Just reading that he had the flame of fire in his eyes gave us the spark. We on Paul's mission. We out on the road, purple and gold. From Mexico, Cuba, Haiti, Ghana, Sierra Leone. 144,000 boots banging, concrete crackling. These are our men repented at heart. The scriptures is proof. IUIC, we deliver the truth.